Visies van visionairs. Ervaringen van experts. Tips van techhelden. Dit is TNO Insights. Wij praten met TNO-experts over hun vak en de maatschappelijke vraagstukken waar zij aan werken. Hoe maken zij werken gezonder? Versnellen zij de energietransitie? Houden zij onze steden leefbaar? En helpen zij bij het beter beschermen van onze militairen? Dit is TNO Insights. In 2050 is ons land klimaatneutraal. Dat hebben we met elkaar afgesproken. De weg er naartoe is lang en in veel opzichten onzeker. Maar dat we op weg zijn, is wel zeker. Voor bijna iedereen betekent dat een verbouwing. Muren isoleren, andere warmtevoorziening en misschien zelfs een eigen batterij aan de muur. Hoe ziet de verbouwing van ons land eruit? Zoals de Deltawerken ons beschutten voor het water, gaan we ons land nu ingrijpend verbouwen voor een klimaatneutraal energiesysteem. Waar komt onze energie in 2050 vandaan? Wonen we tussen de windmolens? Zien we overal zonnepanelen? Wat doen we met alle ruimte in de Noordzee? En wat schiet jij daar allemaal mee op? Ik ben Glenn van den Burg en in deze podcast kijken we door de ogen van TNO naar de toekomst van ons land. Met 2 experts. André Faaij is hoogleraar aan de Rijksuniversiteit Groningen en Director of Science bij TNO Energietransitie. Ton de Jong is Managing Director, ook van TNO Energietransitie. Join the innovators. Let's go. Ton en André, welkom. Leuk dat jullie er zijn. Dankjewel. Ja, het doel in 2020, daar zijn we nu, is om 14% duurzame energie te gebruiken. En de grote vraag is of dat lukt. Het overgrote deel van onze energie komt dus nog uit kolen en gas. Waar komt in 2050 onze energie vandaan? Wij denken dat 2050, je zegt het al, het begin van de verbouwing. Je kijkt er misschien altijd een beetje tegenaan. Maar het eindresultaat zal hartstikke mooi zijn. En onwijs ook gesteund door bijvoorbeeld als belangrijke pijlers zon en wind. Ja, zijn dat de 2 belangrijkste? Het zijn, als je kijkt vanuit duurzaamheidsperspectief, zijn het wel de belangrijkste. Natuurlijk zijn er nog veel meer. We spreken over biomassa en andere vormen ook nog. Maar dit zijn echt 2 hele belangrijke pijlers onder onze verbouwing. Ja, nou laten we ons daar dan op focussen. Want we kunnen het natuurlijk ook over al die andere hebben, waterkracht en weet ik veel wat allemaal. Maar dit zijn dus blijkbaar de belangrijkste. Dus laten we daar maar op inzoomen. Waar zetten we... Laat maar de zonne-energie eerst even pakken. Waar zetten we dat allemaal neer? Ik rijd bijvoorbeeld wel eens langs de A15. Daar hebben ze zo'n oude vuilstortplaats. Die hebben volgeplakt met allemaal zonnepanelen. Ik vind het heel lelijk uitzien. Ja. Wordt dat het beeld in 2050? Nou, weet je wat ik verwacht? Eigenlijk als je naar 2050 kijkt, zou het zo zelfs kunnen zijn dat we bijna geen zonnepanelen meer zien. Omdat je ziet dat steeds meer zonnetechnologie geïntegreerd wordt in heel veel mogelijkheden. In gebouwen, in geluidsschermen, langs de weg, in de weg zelf, in vangrails, langs sporen. En het is dus maar de vraag of je die lelijke zonnepanelen die jij ziet, die trouwens in de huidige tijd al enorm mooi gemaakt worden met allerlei kunstzinnige uitingen, of die er in 2050 nog zijn. Dus die gewone panelen die we zien van, nou wat is het, 1 meter bij 1,60 meter, die zijn er straks niet meer? Nee, het wordt een veel diverser plaatje. Dus wat Ton al zei, rondom zonne-energie is er heel veel innovatie. Ook in hoe die producten eruit zien, hoe je ze in kan passen. Je kan de panelen nu op dakpannen leggen, maar je kunt ook het dak van tevoren ontwerpen als een zonnedak. En daar spaar je ook weer heel veel materiaal mee uit. Dat maakt de kosten ook weer lager. De kleuren kunnen gevarieerd worden. Maar ook de inpassing in het landschap is een heel groot veld van aandacht. Van hoe doe je dat goed? Hoe kun je dat ook weer combineren met biodiversiteit bijvoorbeeld? Maar de grote klappen die zitten onder andere op wind op zee. Vergis je niet, er staat nu een 20 gigawatt aan windvermogen op de Noordzee. Alle landen gecombineerd. We kijken in 2050 naar een plaatje van mogelijk 300 gigawatt. Dus dat gaat meerdere keren. Dus 15 keer zoveel? Dat is 15 keer zoveel. En dus dat is een enorme operatie. En dat betekent ook dat je dat heel goed ruimtelijk moet plannen. Want we praten echt over het benutten van die hele Noordzee. En het ook in acht nemen van natuurbescherming, van visserij, van de scheepvaartroutes. En allerlei gebruiksfuncties slim combineren. Daar zit dus ook heel veel onderzoek in, waar we als TNO in grote consortia mee werken. Bedrijfsleven, ecologen, et cetera. En past dat allemaal, André? 15 keer, bedoel nu, als je nu ziet wat er al staat en wat soms ook al vanaf de kust te zien is, daar is natuurlijk al heel veel discussie over. Zeker, ja, dat getal wat ik noemde van die 300 gigawatt komt ook voort uit die projecties voor de toekomstige vragen. Dus dat is heel groot, wordt ook een hele grote industrie. Maar we zien ook uit het werk wat we doen dat passend is te maken en dat je daar ook
hele slimme combinaties kan maken. Bijvoorbeeld die plekken waar die offshore parken staan, dat kunnen ook weer reservaten zijn voor de visserij, voor jonge vis. Dus je kunt daar ook ecologische voordelen mee boeken, mits je dat goed ruimtelijk inplant. Ook de oude olie- en gasplatforms kunnen een deel van die infrastructuur vormen die we in de toekomst nodig hebben. Die stopcontacten op zee, zoals ze soms wel worden genoemd. We hebben mogelijk elektrolysecapaciteit nodig op die Noordzee om uit stroomoverschotten waterstof te maken. Die waterstof kan weer met bestaande gasleidingen geretrofit naar de wal worden gebracht. En zo krijg je daar een heel nieuwe infrastructuur met wind als een hele belangrijke component. Maar mogelijk ook forse productie van zeewier voor die bio-based economy. Ja, Ton. Nou, weet je, wat moest ik aan denken? Je zou eigenlijk eens een keer naar de Tweede Maasvlakte moeten rijden. Ja, daar staat de Haliade X, dat is een enorm grote windturbine. Stel je eens even voor, kijk er eens even naar. 260 meter hoog, een rotorblad wat 230 meter is. Dus 30 meter boven de grond. En dat wordt steeds groter en groter. Dus ook in die inpassing waar je naar vroeg. Je ziet ook gewoon dat de omvang daar groter wordt. En er dus ook steeds meer mogelijkheden komen zijn om op die manier enorm veel windenergie op de Noordzee zeg maar, te vangen. Te realiseren met elkaar. En verwachten jullie dan ook dat er eigenlijk in Nederland zelf dat er niet zo heel veel bij gaat komen? Dus zeg maar op ons land, wat al niet zo groot is? Ja, ik weet het niet. Ik denk dat er altijd nog wel wind op land nodig zal zijn. Maar de vraag is, denk ik, als we ook 30 jaar verder kijken, hoe die er dan uitzien. Want ik verwacht ook dat als je kijkt naar windturbines, dat net zoals we bij zonne-energie dus zien, dat we ook steeds meer eigenlijk mooiere zonnetechnologie hebben. Toch maar even weer het beeld van de verbouwing die je ook net aangaf. Als je je huis gaat verbouwen, dan ga je kijken van welke gordijnen wil ik ophangen. Er komt gewoon een tijd van welke zonneceltechnologie, hoe ziet dat eruit? En hoe ga ik dat integreren ook met de bakstenen van mijn huis, met de dakpannen. Nou, en ik verwacht ook als je kijkt naar windenergie op land, dat we ook wel eens die kant op kunnen gaan. Hoe ziet dat er nou precies uit? Ook op een manier juist dat het voor iedereen hartstikke acceptabel is. Ja, ook een ander aspect is ook, we hebben het over zon en wind. Dat zijn absolute funderingen onder die toekomstige duurzame energievoorziening. Maar we zullen ook een bio-based economy nodig hebben. Grondstoffen uit de landbouw, bosbouw, duurzaam, zeewier noemde ik al. Reststromen, afvalstromen die circulair worden gebruikt. Ook dat is een belangrijke component. Voor de gebouwde omgeving bijvoorbeeld geothermie. Dus warmte uit de ondergrond. Ook een belangrijk thema voor TNO. Ook dat vult dat portfolio weer aan. Dus het is ook een heel geschakeerd beeld. Met allerlei energieopties die elkaar aanvullen. Ook om die pieken en dalen te kunnen managen. Ja. Om het zo maar te zeggen. Daar heb je ook opslag bij nodig. Die waterstofoptie noemden we al voor de Noordzee. En het is ook wel denkbaar in 2050 dat we aandelen waterstof van verder weg krijgen. Die energietransitie is ook elders in de wereld aan de gang. Ook daar werken we met partijen samen. En even voor de helderheid, voor ons als luisteraars. Waterstof is toch een drager, een soort batterij eigenlijk. Zeker. Dus dat is geen energiebron. Nee. Het is, elektriciteit kun je omzetten in waterstof met elektrolyse. Je kunt waterstof ook maken uit aardgas. De CO2 vervolgens afvangen en ondergronds opslaan. Dat is een optie die ook kan. Je kunt het ook maken uit biomassa. CO2 afvangen, opslaan, dan heb je negatieve emissies. Maar het is een drager. Maar we denken wel dat waterstof een belangrijke balanceerfunctie heeft in het toekomstige energiesysteem. En een belangrijke energiedrager kan zijn voor de toekomstige industrie. En ook voor een deel van de transportsector. Dus ook daar zul je veranderingen zien. Ook in de infrastructuur die we daarvoor nodig hebben. En wat ik voor me zie, ik zie straks in 2050, ik zie geen zonnepanelen meer, want die zitten overal in verwerkt. Dus dat is eigenlijk een onderdeel van alles wat om ons heen staat. Windmolens, die zien er anders uit. En anders staan ze zo ver weg dat ik ze niet eens zie, ergens op de Noordzee. Maar nu gaan we even naar een zonnige dag waar het hard waait. En als het zonnig is, hoef ik mijn verwarming niet aan te zetten. Dus dan gebruik ik eigenlijk niet zoveel energie. Dan hebben we wat over. Dat is natuurlijk het grote probleem, of de grote uitdaging die we hebben met deze nieuwe vormen van energie. Dat ze wat lastiger te controleren zijn. Wat doen we met al die energie die we te veel hebben dan, André? Ja, er zijn twee grote elementen in. Ik noemde al opslag. Dus op het moment dat je stroomoverschotten hebt, daar waterstof van maakt, kun je dat opslaan in bijvoorbeeld lege zoutcavernes. Iets wat al in Groningen gebeurt, als een proef. En dat lijkt goed haalbaar. Ook lege gasvelden kun je daarvoor gebruiken. Ja, want waterstof is een gas, dus dat kan je weer ergens in stoppen.
Dat klopt, ja. Maar er zijn ook hele andere manieren om energie op te slaan. Op het moment dat je stroomoverschotten hebt en warmtepompen laat draaien, die warmte weer opslaan in de ondergrond, in waterlagen, kun je dat wel een half jaar daar opslaan en die warmte in de winter gebruiken. Dus zo krijg je een balanceeroptie over een veel langere tijd. En dat toekomstige energiesysteem is ook een systeem waarbij al die opties elkaar aanvullen. En waarbij meerdere dragers ook opgeslagen kunnen worden voor kortere of langere tijd. Dat is een heel belangrijk onderdeel van die toekomstige energievoorziening. Veel meer geïntegreerd. Tom. Ja, en wat het mooie is dat je hebt, zal zeggen, wat ik noem de langetermijn componenten. Hoe ga je door die winter heen of hoe ga je door die zomer heen? Maar je hebt natuurlijk ook op dagniveau. Hè, want 's nachts is het tot donker. Dan heb je weinig zonne-energie. En heb je weinig zonne-energie. En ik weet niet of je een elektrische auto hebt, maar we zien natuurlijk allemaal gebeuren dat je eigen batterij hebt. En wellicht ook de batterij van je eigen auto. Of gewoon een batterij bij je huis, waarin je dus op dagbasis elektriciteit kunt opslaan wat gecreëerd wordt en de volgende dag dat kunt gebruiken. En dat is het hele mooie ook van die verbouwing en van die hele energietransitie. Precies wat je zegt, ja, van zon en wind. Maar tegelijkertijd ook de keuzes die je moet maken om dan ook die tijden daartussen te overbruggen. Dat komt dus ook heel dicht bij je. Ook als individu, als burger. Het komt heel dicht bij je huis. En ik weet het niet hoor. Misschien, we hebben natuurlijk vaak hoe noemen we dat? Een garage of iets naast ons huis staan. Misschien hebben we straks allemaal een hele grote batterij naast ons huis staan. En moet je uitleggen aan je kinderen van, ja, vroeger had ik dat niet. Maar hoe kon je dan leven, papa, zonder batterij naast je huis? Het zou geweldig zijn. Ja, en dat is heel spannend. Want dat zijn dingen die al tastbaar worden. De elektrische auto rukt op. Ja, die is er. Maar ook de ICT, de software daaromheen, om dat goed te benutten. Je auto bijvoorbeeld op te laden als stroom goedkoop is. Als er overschotten zijn. Maar ook om je auto te laten leveren aan het net op het moment dat er minder aanbod is. Dat kan zelfs geld op gaan leveren voor een huishouden. Hetzelfde kan gelden voor die warmteopslag. Bijvoorbeeld in een wijk. Als daar warmtepompen staan, die kunnen draaien op het moment dat er goedkope stroom is. En je haalt de warmte er weer uit op het moment dat je dat nodig hebt. Dus daar kunnen ook hele andere verdienmodellen komen. En daarmee worden die huizen en die wijken van de toekomst ook een veel dynamischer onderdeel van die toekomstige energievoorziening. En veel slimmer, zo te horen. En veel slimmer. En veel dichterbij. Het komt dus veel dichterbij ook. Op wijkniveau en ook op huisniveau. Ja, maar dat proef ik eigenlijk uit jullie verhaal. Hè. Enerzijds is het heel groot. Noordzee, mega veel installaties daar. Combinatie van alles tegelijk. Oude boorplatformen, oude leidingen die daar liggen weer hergebruiken. Maar het is ook heel dichtbij, want ik heb zonnepanelen nu al liggen op mijn huis. Nou, straks zit het ergens in mijn huis. Dus het gaat over wij met z'n allen, maar het gaat ook over ik in mijn eentje. Of ik met mijn gezin. Wat doe ik met mijn energie als er te veel over is? Zijn daar al oplossingen voor die eigenlijk aangeven welke kant het op gaan? Nee, absoluut. Dus ook een terrein waar nog heel veel werk is te doen. Hè. Dus we hebben allerlei opties beschikbaar. De batterijen die zijn er, de zonnepanelen zijn er. De sturing is er, maar we willen ook graag dat het allemaal goedkoper wordt. Dat het makkelijk is te installeren, dat het mooier is. Dat zijn allemaal de zaken die je bereikt door over langere tijd te innoveren. Dat is cruciaal. Het gaat om opschaling voor kostenverlaging, maar het gaat er ook om dat die producten steeds beter worden en steeds gebruiksvriendelijker. Dus daar is heel veel werk te doen. En dat is ook wat die markt daarvoor ook aanjaagt. Ja. Dus dat is iets wat je zeker rondom de woningbouw de komende 10 jaar heel snel zal zien gaan. Voor ieder type woning, durf ik wel te zeggen, is er over 10 jaar een passende oplossing voor duurzame elektriciteit en duurzame warmte. Tom. Nou ja, we staan ik wil niet zeggen aan de vooravond, we zijn er hartstikke lang mee bezig. En het verleden is geen garantie voor de toekomst, zeggen we altijd. Maar als je kijkt naar de kostenontwikkeling voor het gebruik van zonneceltechnologie, als je kijkt naar de kostenontwikkeling voor windtechnologie in de afgelopen jaren, is het allemaal eigenlijk veel sneller gegaan dan we verwacht hadden. En dat geeft ook gewoon onwijs veel hoop voor de toekomst. Als zon en wind als belangrijke pijlers onder ons nieuwe energiesysteem in 2050... dat het ons ook zal helpen om gewoon een lagere energierekening te hebben. En ja, kan je zeggen, ach, niet belangrijk. Dat vindt niemand erg. Nee. Hartstikke belangrijk. Nee. Nou, sterker nog, het grote perspectief is dat als we dit goed doen, en goed doen betekent ook veel innoveren, maar ook veel opties in combinatie inzetten, die slimme koppelingen, goed gebruik maken van oude infrastructuur, goede keus maken voor nieuwe infrastructuur, dat we voorzien dat die toekomstige energievoorziening, ondanks al die investeringen en nieuwe technologie, goedkoper kan zijn dan een energievoorziening waar blijven leunen op geïmporteerde olie, gas en kolen. Nou, dat lijkt me eigenlijk voor de hele BV Nederland, maar zeker ook voor de huishoudens, een heel wenkend perspectief.
Waar ik even met jullie naartoe wil, want we hebben het gehad over 2050. Dat is nog een end weg. Beeld geschetst hoe het er dan ongeveer uit zou kunnen komen te zien. Laten we naar het vandaag gaan. Want jullie baseren ongetwijfeld de toekomst ook een beetje op wat er nu al speelt. Als we het hebben over zonne-energie, dan ken ik die lelijke zonnepanelen. Die al minder lelijk worden omdat ze helemaal zwart zijn en niet meer van die rare chrome streepjes hebben. Wat is er nu al waarvan jullie zeggen, nou, dat geeft aan dat dat over 10 jaar misschien wel in elk huis zit? Nou ja, er zijn prachtige voorbeelden te zien van steeds diversere producten wat ook zonnepanelen zijn. Dus we kennen allemaal de blauwe platen. Nou, die zijn er al in meer kleuren. Ze worden dunner, ze worden nog efficiënter. Maar je kunt ze ook in hele andere vormen gaan maken. Dus er worden ook al dakpannen gemaakt met een folie daarop geplakt. Heeft de vorm van de dakpan. Je kunt die dakpannen op elkaar klikken en het wordt 1 groot zonnepaneel. En je hebt een dak wat oogt als een pannendak. Nou, als dat je voorkeur is, dan kun je daarvoor gaan kiezen. Doe dat in massaproductie en dat kan straks ook weer heel erg dalen in prijs. Ja. Dus er komt veel meer keus. En dat betekent ook dat steeds meer plekken geschikt worden voor die PV-technologieën. Een veel diverser aanbod. Ik heb een rotdak, want het zit op het oosten en het westen. Dus mijn voorgevel zit op het zuiden. Maar ja, ik kan niks met die gevel. Kan dat straks wel? Zelfs gevels kunnen prima bedekt worden met dat soort nieuwe materialen. Ook omdat de kleuren inmiddels heel divers kunnen worden gemaakt. Oké, Ton, is het er al? Het is er al. Het is op dit moment nog niet altijd goedkoop genoeg. Dus daarom zijn we ook druk bezig om dat verder te innoveren en goedkoper te maken. Zodat het ook op jouw huis kan aan de zuidkant. Zodat je er ook profijt van hebt. Een ander ding, denk ik, wat we over 10 jaar allemaal hebben in ons huis. En daar zijn er nu al voorbeelden van. Is het slimme apparaatje waarmee jij of je badkamer apart aanzet. Zeg maar om warm te worden. Of je boiler in gang zet. Zodat je op tijd warm water hebt voor je douche. Dat is er nu al. Het is nog niet overal in gebruik. Maar ik geloof ook dat we over 10 jaar daarvan zeggen, goh, wat raar dat we dat nu pas hebben eigenlijk. Hartstikke makkelijk. Ja. Wind hebben we het over gehad. Haliade X, 230 meter. Ik kan er me niet eens een voorstelling van maken hoe groot dat eigenlijk is. Die wieken, noem ik het maar even, in mijn taal. Op internet kun je livestream is er ook van de Haliade X. Dus ga rustig kijken. Dan kun je vanuit je luie stoel de hele dag naar kijken. Oké, mooi. Ja, interessant. Laten we even naar want ik ken de Tesla-batterij voor in huis. Nou, volgens mij zijn er nog niet zo heel veel mensen die hem hebben in Nederland. Wat zou de opvolger daarvan kunnen zijn? Hè? Dus ik heb een mooie zonnige dag. Ik wil die energie, die wil ik ergens vastleggen. Krijgen we dat er in het huis of gaan we dat allemaal ergens centraal doen? Energieopslag zeg maar in en rond de woning of ook in de wijk. Dat wordt absoluut een ding. Dat balanceren van vraag en aanbod, daar hebben we het al over gehad. Dat is heel belangrijk. De Tesla-batterij op lithium is duur. Maar er zijn hele andere technologieën in ontwikkeling. Batterijen op basis van goed beschikbare zouten. Die ook een veel langere levensduur hebben. Zijn zwaarder, maar dat hoeft in je kruipruimte niet zo'n punt te zijn. Kunnen uiteindelijk elektriciteitsopslag in een woning of in een wijk veel en veel goedkoper maken. Maar ook die warmteopslag is een hele grote. Vergis je niet, het grootste deel van de energie wat we in woningen gebruiken is warmte. De ruimteverwarming, maar ook het tapwater, douchen, et cetera. En op het moment dat je die warmte meer in de zomer kan maken en in de winter weer kan benutten uit die waterlagen, dan heb je een heel belangrijke opslagmogelijkheid. Maar ook warmtebatterijen zijn mogelijk. Die kun je op het niveau van een huishouden, ook op het niveau van een woonblok, kun je die maken. En met relatief hoge temperatuur warmte opslaan die gemaakt wordt op het moment dat er veel energie aanbod is. En die later, of 's nachts bijvoorbeeld, weer benutten. En zorgt dat er aan de andere kant dan ook voor dat in de zomer mijn huis koeler is? Ook dat kan, want op het moment dat je die technologie hebt, bijvoorbeeld met zo'n aquifer, dan kun je in de winter warmte uithalen, maar in de zomer ook koelte. Dus dat betekent ook dat je daar een comfortverhogende optie hebt. En dat is ook weer heel plezierig. In combinatie met een woning die beter geïsoleerd is, minder geluidsoverlast, minder tocht bijvoorbeeld. En dat alles is ook kwaliteitsverhogend. Nou, tel daar weer bij op dat de waarde van je woning hoger maakt. En je hebt eigenlijk een win-win-win situatie voor de toekomstige bewoners. En je vraagt je af, waarom is het er allemaal nog niet? Hè? Er zijn alleen maar plusjes. Even nog naar het gasnetwerk. De meeste mensen hebben een gasaansluiting thuis. Er ligt in Nederland een heel groot gasnetwerk.
Moeten we dat allemaal uit de grond gaan halen? Moeten we al die gasleidingen uit huis gaan halen? Of gaan we daar iets anders mee doen? Hoe zijn jullie daar maar al mee bezig? Ja, de energietransitie is ook iets van slimme planning. Dat hebben we al globaal gezegd. En die hele drastische oplossingen van haal al dat gas gelijk weg, dat is in de regel niet de slimste route. Wat je op korte termijn in veel wijken kan doen, is bijvoorbeeld zonne-energie, zonnepanelen, met hybride warmtepompen toepassen. Dan heb je nog steeds een stukje gas nodig, maar veel minder dan dat je die installatie niet hebt. Dat betekent dat je kan wachten in die wijk tot er een grote renovatie moet komen. Of het net heel erg verouderd is en er toch een nieuwe infrastructuur wordt aangelegd. Dus je doet dat op een goed moment in de tijd, dat de kosten daarvan te overzien zijn. Er zijn ook wijken, bijvoorbeeld de oude binnensteden, waar vergaande renovaties van de woningen erg lastig is. Nou, dat zijn misschien delen van die gebouwde omgeving waar je nog wel gas wil aanleveren, maar waar dat gasnet op een gegeven moment groen gas kan transporteren, gemaakt uit biomassa of waterstof als die leidingen zijn aangepast. Ook dat zijn mogelijkheden. Dus dat geeft ook aan dat voor die gebouwde omgeving hele verschillende oplossingen op de plank liggen of worden ontwikkeld. Passend bij het specifieke type woning of wijk waar je naar kijkt. Ton, als ik dit zo allemaal hoor en ik probeer dit een plekje te geven in mijn hoofd, ik probeer het een beetje voor me te zien, dan denk ik, het zijn zoveel variabelen, er is zoveel technologie, er zijn zoveel mogelijkheden. Hoe gaan we ervoor zorgen dat dit allemaal een beetje soepel gaat lopen tot 2050? Want het klinkt ook een beetje als een soort wildgroei van alles en nog wat. Heb je daar een beeld bij? Ja, jij noemt het wildgroei. Ik weet niet of je het zo zou moeten noemen. Ik denk dat het goede nieuws is dat er heel veel perspectief is. Ten aanzien van kosten, ten aanzien van comfort. Ik denk dat er heel veel perspectief is omdat er al heel veel technologie is. En je zult zien in de komende tijd dat die technologie zich verder ontwikkelt. Wij vinden het vanuit TNO ontzettend belangrijk dat we moeten voorkomen dat we in een lock-in situatie komen. Daarmee bedoel ik dat er één bepaalde technologie, zeg maar, overheersend wordt, waardoor je er soort mee getrouwd raakt. En juist door de innovatie te blijven doen in die verschillende soorten technologieën, jij noemt dat dan wildgroei, wij zeggen dat gestructureerd innoveren met elkaar, zal je zien dat op een gegeven moment ook de goede combinatie aan energieopties eruit komt. Omdat het eindbeeld, daarvan zeggen we, het is hartstikke perspectiefvol. Maar ja, hoe we daar gaan komen, dat moeten we wel met elkaar ook zien te ontwikkelen. Ja. En ontzettend belangrijk zal er ook in zijn, ook hoe burgers, bedrijven, iedereen die daarin zit, hoe zich daarin zullen opstellen. Ben je bereid om die zonnepanelen inderdaad te plaatsen? Ben je bereid om te experimenteren met je batterij? Het zal niet altijd in één keer goed zijn. Hoe ga je om met warmtepompen? Vertrouw je erop dat de kosten omlaag gaan? Nou, dat zijn allemaal makkelijk gestelde vragen. En dat gaan we met elkaar ontdekken in de komende decennia. Met een hartstikke goed perspectief. Ja, want en dat is nog een laatste ding wat door mijn hoofd heen schiet. Het maakt natuurlijk ook nogal uit hoe wij ons gaan gedragen als burgers, als consumenten van energie. Hè? Gaan we heel zuinig worden? Gaan we heel kort douchen? Ja. Gaan we inderdaad onze huizen fantastisch isoleren? Of denken we, joh, het maakt allemaal niet uit. Er is zoveel zon, er is zoveel wind. Dus laat maar komen die energie. Zet de deuren open, laat die warmte naar buiten waaien. Hoe ga je daarmee om? Hoe kun je daarop inspelen, André? Ja, nou, ik denk in de eerste plaats de boodschap dat die toekomstige energievoorziening, die duurzaam is en klimaatneutraal, dat hoeft ons echt niet te beperken. Dat we allemaal op een houtje zitten te bijten en de thermostaat op 14 graden moeten zetten. Dat is echt niet nodig. Laat dat een hele duidelijke boodschap zijn. En de boodschap die daarbovenop komt, dat hoeft ook niet meer te kosten dan nu. Sterker nog, dat kan nog beter dan dat. Wat wel bijzonder helpt, is in die hele energietransitie en het halen van die hele ambitieuze doelen, is als het consumptiepatroon van mensen, wat kopen huishoudens, ook mede verandert. En dat zit bijvoorbeeld in producten die langer meegaan of die kunnen worden hergebruikt. Dus de circulaire kant van de zaak. Het is niet alleen een verhaal van zon en wind en duurzame huizen, maar ook die hele industrie gaat op zijn kop. Met andere energiedragers, andere processen, maar ook andere producten. En die consumptie, ook hoeveel vliegen we bijvoorbeeld. Een ander onderdeel is wat eten we, daar gaan we het nu niet uitgebreid over hebben. Zijn allemaal zaken die bijdragen aan die oplossing. En duurzaam gedrag is absoluut behulpzaam. Maar het is niet zo dat die toekomstige duurzame energievoorziening op allerlei manieren beperkend is. Het is eerder een hele belangrijke component om die duurzame toekomst te bereiken. Mooi.
Heren, wij kunnen hier nog uren over doorpraten. Gelukkig kun je ook best nog wel veel doorluisteren. Want je kunt namelijk nog veel meer afleveringen luisteren van TNO Insights. En die kun je gewoon zoeken in je favoriete podcast-app. En wil je nou meer informatie over de energietransitie en de visie van TNO erop? Ga dan naar tno.nl en ontdek hoe TNO bijdraagt aan die energietransitie van morgen. Zie jij het voor je? Bedankt dat je hebt geluisterd naar TNO Insights. Meer afleveringen vind je via jouw favoriete podcast-app. Zoek op TNO Insights.